Goeie. Friesland is rijk aan een soort wetter. Noffelijk bij die warmte die we hier en die we hebben. Maar wat blijkt er de laatste weken? Je kan net overal zwemmen. Want er zit roedom blauwalg in uw zwemwetter. Dat is een wetterskip en fumo te meesten. Ik heb nog nooit een blauwalg zien. Het schijnt dat je er hoedirritatie van krijgt. Enkel al zelfs als je al poortje baaien. En als je een broodje blauwalg eet, dan moet je het 10 keer naar de skitong. Net noffelijk, maar het weer warm, dus we zwommen er tussen terug. Het wordt nog slimmer. Lemmer had een geweldig strand. Je had net zo gauw blauwalg in de IJsselmar, maar daar zitten te volle bacteriën in het water. Ze zijn net dat ze soks komen omdat de wienhult door dezelfde richting kwam, maar wel dat je er net zwemmen kon. Enkel nog in het hete zand zitten. Nog nooit een bacterie, jongen. Op dat ben gewoon bacteriën krijg heel goed van uw meesten. Dus elk die zwom dit weekend in Lemmer. Die organisaties, Wetterskip en Fumo, die dagelijks een borrelglasje wetter uit alle marden en sletten heljen en dus dan waskouwen van de blauwalg en bacteriën, die zijn ook correct de organisaties die er al lang wat aan dwaan hier omdat dus wetter net zo versmarrig is. Ze waskouwen dus de saluut en in greven, zodat wij net in de gaten hebben dat krijg zij zwarje matten hier, dat is natuurwetter het predicaat zuiver krijgen. Pas doet de stikstofdiscussie overheen kwam, doorden ze voorzichtig tatten dat die zuiverheid wel wat beter kennen hier. Verrekt, dacht ik. Daarom hier de tal van jaren overal blauwe vlaggen hingen, als de blauwalg op vakantie in Turkije weer en de bacterie weer naar Frankrijk zwommen weer. Dat wie een doekje van het echte versmarging. Vanzelfs wisten we al dat we net meer krijgen als jettiets de klompen in de sleet steken konden om sletswetter te drinken als je te warm hien. Maar een orenorganisatie als het Wetterskip, die moet nou eigenlijk gauw aan de slag om u te vertellen om hok voor versmarging het al je gaat. En wat we er aan dwaan moeten. En dat moet ik dagelijks dienen worden. Recreatieprovincie Friesland kan hem net veroorloven dat simmers de blauwalg je baas is.